Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. منيرة وحمدوي. Roy Berends. Maarten Stekelenburg. Bas Dast. Assaidi. Heerenveen logo. En welke man staan nog? Hast je hem vol? Ja. Hartstikke mooi. Thomas die jongens? Nou, dat is een hele berg. Het is de laatste medie van een voetbalspaaractie en het is een ruilmedie. Het is de laatste ruilmedie. Dus de band die maar al hier hun boeken vol hebben en die komen hier te ruilen en komen ze een plaatsje te kwart. Nou, dan zorgen wij dat ze dat plaatsje krijgen, dat ze in ieder geval het boek vol krijgen. Eerst had ik er vet veel, maar niet zoveel. Toen had ik eigenlijk nog niet vol. En van de middag had je een heel soort plaatsjes ruilt. Ja. Nou, hoe gaat dat? Hoe doet dat? Mijn mem, ik was net bezig met ruilen. Toen ging mem nog een keer ruilen. En toen had ze nog wat terugverdiend. En toen gingen wij ze weer inpakken. Jo, toch, ik mag maar even helpen? Klopt. Even wat nummers rul je. Jo, vielen je er nog net al wat voor? Nee, zeker net. Helemaal leuk, hè? Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Wat had je er voor lijstje? Ik heb hier een voetbalplaatjeslijstje en er zijn alle nummers, plus nog de namen van de voetbalspelers op. Ik meen dat het vooral jongens wie in die plaatjes spatten. Ik vind ook altijd gewoon een leuke hobby's en het maakt niet uit of je een jongen of een meisje bent. En ik doe elk jaar haast aan mee. Wat is er zo leuk om die plaatsjes? Nou, je spaart ze gewoon en dan kan je ze opplakken en dan heb je na een tijdje, hou je er ook heel veel mee bezig. En dan verveel je je ook niet zo vaak. Nou, had je toch wat van voetbal? Nee, ik kijk niet zo vaak, maar heel soms kijk ik wel mee. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Oh jongens, schrikkelijk. Wat is er dan? Vuilnisbesjen, steeds maar. Vuilnisbesjen. Vuilnisbesjen? Ja. Waarom maakt dat? Weet ik net. Wist ik net. Wat is er rond de sjen dan? Weet ik net. Nee. Nou, sje maar goed dan. Alleen maar vies spul En een pakje. Een pakje? En papier. Ja. Bussen. Lege bussen en flessen. Vrolijke vrienden, ik wil even stilte. Oh, kijk eens. Allemaal groente, natuurlijk afval. Ja, dat moet nog in de groene bak. Dat is helemaal verkeerd, jongens. Papier, zit er papier in, dat moet in de papierbak. Zo kunnen we niet doorgaan, we hebben maar één aarde. Als heel Friesland zo bezig is, jongens. Ik heb een idee, we moeten tips verzinnen. Wat zouden we nou kunnen doen dat je wel kan drinken, maar dat dit er niet meer is? Wie het weet mag zijn vinger opsteken en ik zie heel veel vingers. Nee. Nou, in plaats van een pakje drinken komen een beker. Een beker, vast en zeker. Geef onze Hendrik even een fantastisch applaus. Oké, zeg het straks tegen mem. Kun je ook zien dat het effect had wat jou doet? Ja, dat denk ik wel.
ja, je ziet gewoon direct dat ze enthousiast worden. En daar gaat het om de harten van de kinderen te bereiken eigenlijk. Hè? Dat ze echt denken van naar huis gaan, want dit was geweldig. Dat ze er thuis over gaan praten. En ja, dat ze echt ermee aan de slag gaan. Ze hebben gezien wat een gigantische hoeveelheid het was. Dat ze er echt mee geconfronteerd worden. Dat komt het beste oer. Ja, en dat ze zien dus van nou, het grootste deel is gewoon onzin. Dat is allemaal voor gemak en dat kost ons alleen maar geld. En het slaat helemaal nergens op. Het 95% zijn allemaal van die pakjes. Dus wat kopen we die moeders nooit meer? Pakjes! Precies. Maak er een foto van. Het komt op televisie. Dit zijn de laatste pakjes van de Wel in Broeksterwaard. Zo, afgesproken hè? En dan gaan we weer gauw naar de les, want we moeten nog veel leren.